Dokkum, de meest noordelijke plak van de Friesland, waar de scène heen gestierd en het verskorrend hier is om alle woorden maas. En ja, als piloot moet je zelfs echt beschermen. De laatste handelingen van de boot en dan zit deze Solar Challenge er alweer op. De laatste duil weer. Ja, zo was het van gelukkig, want het is een omslag op alle vrijwilligers die het meedoen, want je draait van 6 dat jongens het zingen. Maar gelukkig in de zin van een schitterende mooie weekendjob op Weverom. En het wordt wel heel spannend natuurlijk, hè, want er kan nog van alles gebeuren. De beide mannen, de 1 en 2 staan maar een kwartier uit elkaar. Dus daar kan wel alles gebeuren. Er hoeft maar een balkje of een ruit om schroeven te komen. Ja, en dan is het hier net in een safvolle in dit traject. Laten we dan zeggen dat het 25 kilometer is. Iedereen is vol. Iedereen die gaat er hier wat bovenop. Dus de winst is dan net zijn dat hij op nummer 1 komt en blijft. Het is klokken alle voeren en de eerste 12 van het klassement die gaan onderwijs. De Furia One en de Go-Rings Energy. Zij vechten om het eerste en het tweede plak. Waarbij het haast wel liekt de 15 minuten van de Go-Rings Energy dat het een Mission Impossible is om het eerste plak te krijgen. En een Mission Impossible hielendal voor de Delta Lloyds, want die hebben haast 3 kwartier even staan. En Sjoerd Andela gaat haast de treurwillig in om op pad te komen. En altijd accurate bregenwipper van Bedaat, die helpt de boot aan de kant. Want daar komt Gerard van der Schaar aan. En er vlak achter, daar had Gem Otter het allermachtig zwier om de Delta Lloyd goed op pad te houden. Want die vleugeldraagboot, die docht het wel goed, maar ze had het problemen met de stabiliteit. En dat is heel de grote probleem geweest deze week. Want hier ze dat net horen, dan hier ze hele eigen gooit op dit kampioenschap. Bartelheim, daar ben we nou. En waar komt er als eerste aan? Nog heel tijd de Furia One op kop. Maar er vlak achterom, op haast 30 seconden efter staan, daar komt ze aanbroerzen. De Delta Lloyd, ze vliegen over het wetter heen. En nu hebben ze die draagvleugelboot goed in de gaten. Mooi de stabiliteit erin. En hier in Oudtjerk, joggens op trek en trace, waar de boten binnen. Daar komen ze weer aan. De Delta Lloyd. Ze broerst erheen. En ze is varop. Ze had hem al de eerste plak te pakken. En misschien wordt dit dan het eerste plakje voor de die-oorwinning. Want daar is Gerard van der Scheerpas op haast 44 seconden efter staan. En de nummer 3, de Go-Rings Energy, die vaart hier alleen nog maar om de boot heel te houden. Joop Steeman met de Go-Ring. Hij leidt op het derde plak en liet het gaan voor wat het is. Want hij vindt het tweede plakje wat hij nu bezet in het algemeen klassement eigenlijk wel goed. Maar die vleugeldraagboten, die hebben één probleem. En Sjoerd Andela, die had hier het probleem weer. Want er zit weer van die rommel in die vleugels. Ja, ze vregen mat het eruit. Komt het vrij, dat spul? Want die gaat het om. Dit spul, wat dreeuwt in het wetter. Maar Sjoerd had het er weer uit en hij kan weer verder. Even zien of hij dan nog die Mission Impossible goed maatje kan. Want 3 kwartier achter op de nummer 3, dat maatje eigenlijk niet meer goed. En ja, ze hadden de guide weer te pakken en hij komt weer uit het wetter. Ja, en daar is dan de finish. Ljouwert, de haardstad van Friesland, werd we heen met deze Olverstedentocht. En dan mag je toch deze Arc de Triomphe eigenlijk wel heen varen. En daar komt dan de nummer 1 van de A-klasse aan. De A-treien, Team Sunrise van het ROC Westerschelde Terneuzen. Onze Zeeuwse vreun, die hebben dan de eerste plak in die A-klasse. En wij als Andela, vleent die weer. Jazeker, ze vleenen weer, ze hebben het spulsje en zij gaan op ek op wij naar Ljouwert. Oké, Gerard! En dan de tweede start van Joert. Vanuit de grote wielen bij Ljouwert zat de bonk op. Nummer 1, ja, Gerard van der Schaar verzels met de Furia One. En daar voet dadelijk achterom. De Go-Ring Energy, die zit hier in. Maar of die nog een gooidwang kan om die 15 minuten op dit liedje stukje goed te maken, dat denk ik net. En dit zal wel de nummer 3 worden in het algemeen klassement. De Delta Lloyd Soloboat team met Gem Rotte aan het stuur. En alweer problemen voor Andela, scheepstechniek uit Balk. Wat zou er nou weer miswezen? Nou, het gaat net goed met de vleugeldraagboot. En dat er een prijs wezen zou van iemand met de meeste pech, dan zouden zij er wel van een aanmerking komen. En ik in de Solar Challenge wacht het net in op iemand met pech. En hier davert Gerard van der Schaar jou al binnen op de Dokkumerieën. Op de Dokkumertrek wij. Maar een bloedgang gaat hij op wij naar de finish. Even zitten, troch de Solar Boat team. En zo mooi komt die boot nou met die vleugels uit het wetter.
En hoe 2 jaar zullen er een soort boten wezen met dit systeem, wat dan wel verbeterd is. We gaan de Prinsentuin in, op wij naar de finish. En dat doen we met de Go-Rings Energy. Zij zullen het derde plak in het algemeen klassement wel bezetten. En Mr. Sinnestriel, we hebben ook al zocht dat het goed is. Had deze boot de Fury One Harmdream uitkomen lid. Ah, dit is zo goed. Dit is zo mooi. Als het ware iets in thuiswedstrijd, 11 steden toch. En dan een bootje wat we helemaal zelf maken hebben. Vooraan eindig in de topklasse. En ja, dat is echt super. Dat is waar je van droom gaat. Wat voor een dream is, wordt van oren een nachtmerrie. Voor haar eigen squallen, de NHL in de Dokkermarie, gaat de boot echt nog steken. Alles manmachtig het water in om te helpen zien wat er steken is. Maar ze had weer op regel en ze kunnen nog starten. Ze kunnen het laatste stukje, kunnen ze nog varen? Ja, dat slag het. En in de tussentijd finisht de Go-Rings Energy al op een mooie tweede plak. Ik ben niet ontevreden. En ik heb natuurlijk voor het eerst de TU Delft verslagen. En dat is natuurlijk ook wel leuk. Ik gun het hun ook, maar ik vind het wel leuk dat ik er voorbij ben gekomen. En op het derde plak van het algemeen klassement Delta Lloyd Soloboat Team. Happy 35, waar slaat dat op? Ja, ik ben gisteren 35 km per uur gevaren. We hebben me eindelijk aangetikt. Geweldig. Echt geweldig. Derde plek. Ja, derde plek. En misschien vandaag de etappewinst. Het hangt erom. Het is kiele seconden. En hebben jullie dan achteraf nu spijt dat we de eerste paar dagen de vleugels er niet onder hebben gehad? Nou ja, tuurlijk is dat jammer, maar het kon niet. Ze waren nog kapot, dus we konden niet. En dat was heel jammer, maar helaas. En als deze jongen misschien blijft, dan hebben we 2 jaar wel een Friesen Solarboat Challenge. En hoe blijft het keer wezen uit je Brazilië komen en als laatst uit de streek komen. Maar ja, dat je het ook bij een halve sterrentocht. Wie de winnaar is echt een nummer lijst. Twee jaar geleden hier werd de boot al klaar. Nou, en toen kon we op het laatste moment net mooi aan, omdat we krek als horenteams het nou bijvoorbeeld krek de prologen net konden varen. Dus en nu hebben we 2 jaar gewoon om dus, de zaak een beetje uit te testen en we hopen dat we het nou beter van me kunnen hebben en we hopen dat het er nou een keer uitkomt. Dus. De kop is er al, ja. Precies, ja. Dan wil je iets nets komen, want... Jan, ik heb net gehoord van Henk de Jager dat er een boot verkeerde kant op vaart. Oké, team Andela is verkeerd gevaren. Die gaan we nu proberen te bereiken, want dat doen ze nu al bijna 3 kwartier. Ze zijn op weg richting Drachten, heb ik begrepen, dus dat is de verkeerde kant op. Ik dacht dat ik onder het spoor doorging en dat ik goed zat, maar het bleek dat ik al 2 keer onder het spoor heen was gegaan. Ja. Dus maar ja, als je dat zo in de gaten moet houden, dan heb je dat gewoon niet door. In Balk zitten de fans van Andela al klaar en wacht je op haar favoriet. Maar op een mar slacht het Nederland Wertha. Ja, de accu staat in de brand, of het brand. Nou, we hebben via de molen zitje van we willen toch hier nog even zien of er nog mogelijkheden zijn om het te repareren. En als het gaat, dan gaan we weer om in de race. En als het net gaat, ja, dan lezen we er hier uit. Misschien dat we nog een succes in een bepaalde etappe kunnen helpen. Nou? Voor de dijprijs. Ja, de dijprijs. Nou. Dus de eerste etappe zal het moeilijk worden, want dan hebben we te maken met een tijdstraf omdat we de accu vervangen hebben. Maar daarna doen we mooi voor de dijprijs. Dan gaat het weer vliegend. Ja, dan gaan we weer vliegen. Nou? Maar hoe zit het dan met die orenvleugeldraagboot? Die uit Balk van Andela. Nou, die zit er krap achterom. Op een 4e plak komen ze hier dan toch nog echt op Skettenzoon. Maar de boot komt er net heel goed uit. Zullen ze het volhouden? Nee, bij Witmarsen, daar leidt Andela al aan de kant. Dus ik zei dus dat al die rietpolen, daar heb je ontzettend last van. Je pikt even een rietpooltje op. Nou, en dan ben je de snelheid weer helemaal kwijt. Nou, maar even stopje achteruit varen, proberen hem los te krijgen. Ik ben zelfs nog eens een keer in het water gesprongen om de dingen eruit te krijgen. Wie ik 1/4 dat ik een opblaas reddingsvest onder. Dus wie opeens. Ik dook zo met de kop onder water om het te pakken.
Nou, mijn telefoon die is wie ik even vergeten. Die doet dat nou net echt meer. Maar ja, meer van die dingen, hè? Je hebt er al je bij. We beginnen op het Slotermeer. En als er wat wind staat, dan komen daar toch golven van, nou, laten we niet moeilijk doen, een halve meter. En dan hebben die bootjes het moeilijk. Kun je de boel nou droog houden? Wel, lastig. Er zitten er wel knus bij met z'n tweeën. Ja, leuk hè? Succes! Ja, dankjewel. Well, here they come. Here come the summer. Mooi erover varen. Er staat zet hem op, Veenstra Future. Maar wat is het plan nou? Wat zagen ze deel komen? Nou, ja, dat zit zo gaan dat moet krijgen. Hup Veenstra! Hup Veenstra! Every year, every single day. Stand aside. Ja, dit. Nou, voor mij. Dat doe je. Zo geweldig. Here they come. Here come the summer. Here come the summer. Team number is 821. Yeah. The boat was too late over here. Yeah. So you have to leave now the race. So you're out of the race? No, go. No. Come on. Take me on spaghetti bar. Today. Sorry, we're not in the mood to have any spirit. Mas não sei do problema aqui. Handed down through each generation. Don't think about the implications. Here comes the summer. Yeah, here comes the summer. Yeah, here they come. Ik ben voorzitter van de technische commissie en we hebben met een hele club mensen eerst de boten gekeurd eind vorige week. En nu begeleiden we de race verder technisch. Alle uitvallers brengen wij weer bij elkaar. Er wordt heel veel gesleuteld 's avonds, dat houden we in de gaten. Dat het allemaal netjes volgens het reglement gebeurt. Dus we zijn heel druk bezig geweest deze week. Allee, de boot is zeker heel goed. Onze topsnelheid ligt rond de 20 per uur, maar dan valt eigenlijk alles uit. Dus eigenlijk kunnen we 17 per uur vol continu varen eigenlijk. Vorig jaar hadden we een monohull, maar daar zaten we met het probleem dat die te diep in het water lag. Maar dit jaar hebben we voor een lichtgewicht catamaran gekozen. Daardoor hebben we eigenlijk, we hebben ten opzichte van vorig jaar een gewichtbesparing van 100 kilogram. De eerste verrassing is dat die draagvleugels het nog net niet zijn op dit moment. Dus daar moet nog een stuk ontwikkeling plaatsvinden. Dus dat belooft wat voor de toekomst. En het tweede is dat die topklasse en die snelste boten uit die A-klasse toch al heel dicht bij elkaar aan het komen zijn. We hebben een monohull en hij komt hier denk ik zo meteen al langs.
We hadden gehoopt dat hij nog wel sneller kon, maar ja, op zich gaat het hartstikke goed. Alleen ja, de concurrentie is ook gewoon, heeft ook hele sprongen gemaakt eigenlijk dit jaar weer. Dus ja, helaas kunnen we niet meekomen met de top, maar ja, we doen het over het algemeen heel goed. Maar wat is volgens jou de toekomst van de hydrofoils? Als ik Delft en zo zie varen, er zit potentieel in, maar ik denk dat ze momenteel nog te onstabiel zitten voor echt goed te kunnen varen. Ze zullen dat nog verder moeten ontwikkelen. Maar ik denk wel dat er toekomst in zit. Ze krijgen er wel die rompen uit het water. Je ziet hem omhoog komen bij Andela, bij TU Delft. Dat lukt wel. Maar daarna, hoe bestuur je dat als die romp eigenlijk aan het vliegen is? Hè? Dan kom je meer eigenlijk in mijn eigenlijke vakgebied, de lucht- en ruimtevaarttechniek uit. Dat hebben ze nog niet helemaal onder controle, zeg ik dan. Boten met vleugels gaan wel heel hard, maar het is een moeilijke techniek. Dus ja, veel testen. En ja, wie weet hoe snel je het voor elkaar kan krijgen. Maar wij gaan weer verder. Zit er een limiet aan wat er te halen is met dit soort boten? Ja, dat moet je nooit zeggen, want er zijn altijd weer mensen die dat tegendeel bewijzen. Dus daar begin ik maar niet aan zo'n soort uitspraken.